Dus dit is dan Tom. Tom. Gezellig. Of net, Johnny? Nou, klaar. Stop maar, hè? Wat geeft het van? Ik heb een rally. Rally? Mooi op het klasje? Ja. Ja, is dat uniek? Hm? Ik vond ik het zelf even uitdagen. Weer een nieuwe. Ik ga het proberen. Ik ga op klasje. Ja. Die is wel vertrouwd, hoop ik. Ja. Ja. Dat doen krijg ik met mij goed, toch? Ja. Oh, het zal hebben. Zo. Braaf. Daarvoor. Hey. Deze is smel, hè? Heb ik nog nooit opzitten. Als het op een pony zit nou. Ja. Heel verschil. Ja. Oh. Zin in? Ja, een Dat is klasje. de share van... Hey. Dat. Je nou weer mooi. Hey, goed zo. Zet ik zo wat op daar, heen. Ik vind haar holtje gewoon altijd zo schattig. Ja. Het is er mooi op. Ik zei wat langer dan. Nou, even zo. Zo. Er zit een heinder in beeld. Ken dat nog? Ja. Dus een stapje naar voren. Die hebben we daar.
is echt verschil in bodies, ja, jong. Ja. Oh, ik vind het echt leuk dat ik weer op een oorhine zit. Ja, leuk hè? Eindelijk weer. Ja, en Klaske is gewoon een tappertje. Ja. Brave hines door een keer zo. Jawel. Ik is Hester ik was proberen. Ja. Hester is ik braaf. Jello is al de volgende, die is ik braaf. Dat is maar een keer. Ja. Jerry. Plastic? Nou, en op uniek? Ja. Ik zal erin opspringen. Dag, kijkers. Dat weer leuk. Zit ik zomaar op die. Oh, daar zit op uniek. Het volle hudder. Uniek had er zin in. Ja. Goed zo, Klaske. Het weekend afzwart. Ja, leuk best. Ja. Lekker. Pellets. Hey Lianne. Sorry, doe krijg net. Geertje net. Frida. Tjerk. Sally. Tekla. Eindje. Niks is, hè? Zo ik? Ga je erin? Ja. Ginny. Jello. Lina. En Klaske. Dus even wachten, hè? Is al wat stek dicht? Ja, yes. Sorry. Hester. Sjors. En hier hebben we Rensie Janko, Pieter en Rijsing. Dit is Reina. Wat is er? Dat is Marije. Ja. Wat zei dus? Ja. Rijntje. Tyrone. Frida. Oh, Tjerk. Sally. En Tekla. Uniek.
Wie is dat? Dat is Lina. Genie. Hildo. Nee, Klaske. Nee, dat is Klaske. Ik denk Hildo, maar zo goed weet ik het helaas nog net weer. Wat komt. Sjors.